In natuur en zo zoeken we niet zo snel de grenzen op, maar vandaag wel. We kijken naar de borders. Toch Chantal, wat maakt een plant een borderplant? Ja, vaak zitten in borderbeplanting heel veel vaste planten. Een van mijn lievelingsgroep planten. Omdat er zoveel soorten, zoveel kleuren en zoveel bloeiperiodes zijn. En eigenlijk ook voor kleinere tuinen geschikt. Hier hebben we de ruimte, dus hier staan hele grote groepen. Maar heb je een kleinere tuin, dan kun je ook al met 1 of met een groepje van 3 al heel veel kleur brengen in je tuin. Mm-hmm. En ja, zoals je hier al ziet, het loopt hier een beetje in kleur op, maar je kunt alles met elkaar combineren. Dit is de Scabiosa. Die is er ook in meerdere kleuren. Je ziet hem ook wel eens als snijbloem. En daarachter staat de vrouwenmantel. En die heeft juist wat meer blad en een beetje wat groenziger bloem. Een beetje limegroen. En dat kan dan wel heel mooi in contrast met elkaar vormen. Zo kun je echt met vaste planten heel erg met kleuren en vormen en bloeitijden spelen. En ze bedekken ook een beetje de grond. Hè? Je hoeft niet zoveel... Ja, ze bedekken heel erg de bodem zelf. Overal waar een vaste plant groeit, heeft onkruid. Heeft minder de kans om er doorheen te komen. Het enige nadeel van vaste planten is dat als het winter is, dat ze in rust zijn en dat de plant eigenlijk is afgestorven. Maar gewoon lekker laten liggen. Het is meteen weer een schuilplek. Het is meteen ook weer voeding voor het jaar erop. En in het voorjaar komt alles weer fris mooi op en kun je weer een heel seizoen genieten. Nou, meer dan een heel seizoen genieten van je borders. Dit is juist een hele mooie voor het najaar, dus de herfstaster. Die is er ook in heel veel verschillende kleuren. Je ziet, hij begint nu pas net te bloeien, er zitten nog heel veel knoppen in. Dus hier heb je totdat het echt wat strenger gaat vriezen, heb je hier gewoon plezier aan. Ja, en vaste planten denk je vaak aan bloemen. Maar hier staat de Heuchera. Die is er ook in heel veel kleuren, van heel donkerrood tot het hele lichte in groentinten. En dan heb je meteen een mooie strakke bladvorm, waardoor de andere bloemen weer beter tot zijn recht komen. En hier als achterband is de pruikenboom gebruikt. Die heeft een mooie diepe rode kleur. En je ziet dat gras er al voor, waardoor het mooi heel erg veel contrast geeft. Waardoor het een het ander elkaar versterkt. Dit is een hele mooie, dit is een hibiscus. En niet dat soort wat we uit Spanje en zo kennen, maar dit is een winterharde hibiscus die het ook in ons klimaat goed doet en elk jaar terugkomt. En hij heeft gewoon iets grotere bloem, dus het is echt een blikvanger in je tuin. Dit zijn jouw favorieten, hè? Ja. Zeg je net. Dit is de agastache, de dropplant. Ik zal heel even een blaadje eraf halen. Ik ben wel benieuwd. Engels erop? Nee, niet echt Engels erop, iets frisser. Ja. Maar er zit echt wel een hele sterke geur aan. Ja. Wat is de belangrijkste tip voor het aanleggen van border? De belangrijkste tip is, kijk goed voor hoe hoog een plant wordt. Want je ziet hier al meteen het verschil. Sommige blijven lager, sommige zijn wat hoger. Bedenk wat voor kleuren dat je wil. Als je voor bont gaat, dan maakt het niet zo heel veel uit. Maar wil je een bepaalde kleurstijl hebben, bedenk dan van tevoren goed, dit zijn de kleuren die ik wil. Kijk goed op de etiketjes, naar de standplaats, naar de hoogte. Hoe groot dat ze ongeveer ook in breedte worden. Want er zijn vaste planten die gaan snel de breedte in. En als je er dan 3 neerzet en je zet van een vaste plant die wat kleiner blijft er eentje neer, ja, dan kan het elkaar gaan overwoekeren en dan is de verhouding weg. En vooral niet bang zijn om er ook iets groenblijvends en wat groters tussen te zetten.